Wêr giet er dan? De insulinde is onderwijs naar de werf. Er moet een protto aan gebeuren, van de buitenkant van het schip aan de motor. De insulinde veert tussen jontje 27 en jontje 64 bij de schoons. Willem Wilstra had een skoft stuurman west op het schip. Het is bijzonder dag voor u nou, want eigenlijk begint dit een tweede leven, nu die boot gerestaureerd wordt. En met name het kloppend hart, de twee motoren, die krijg ik een rode beurt. Dat ze nog 50 jaar voortkennen. Dat is toch fantastisch. Ik bedoel, als ik 50 jaar erbij vrede, dat is net mogelijk. Maar waarom zoest dan je schip van haast 100 jaar oud restaureren willen? Het schip is echt een beroemd schip. Het is het allereerste stalen zelfrichtende reddingboot ter wereld. En daarmee is het een icoon van de Nederlandse scheepsbouw. Het is ooit in Friesland ontwikkeld. Om de restauratie helemaal uitvieren te kunnen, wordt geld inzamelen via een crowdfunding. Wilstra hoopt dat het slaagt. Nou, een wiefke weer zeggen, maar een tuut hebben, maar dat ja. Nee, dat is flauwekul. Ja, hoe is het nou? Ja, jong, ik vind het... Nou, wist je wat ik het mooiste vind? Dat ik het nou mijn meidje, dat is dat zo. Ik ben hier opgekomen weer 24 jaar. Nou, dat wie in de reddingmaatschappij deed al uniek. Ik ben de jongste ooit toen in de vloot. En nu ik wil net zeggen dat ik de oudste ben, maar ik ben wel 84 jaar. Nou, echt weer, daar geniet ik van dat ik dit mij beleef. Het is de bedoeling dat al het werk met stak om hier klaar is.